club. VVV komt morgen voor de derde keer in 8 dagen in actie. Helmond Sport is de tegenstander in de koel. Straks een voorbeschouwing, maar eerst terug naar de laatste 2 wedstrijden. VVV startte goed aan het drieluik en onderstreepte daarmee nog maar eens zijn titelaspiraties. De Venlonaren kwamen op vrijdag in Stadion de Koel vroeg op voorsprong tegen de Graafschap. Een schot van Joey Slegers werd na 5 minuten spelen door Vito van Krooi getoucheerd tot doelpunt. Ook daarna bleef VVV oppermachtig. Dat resulteerde na een half uur in de 2-0. Verdediger Roel Jansen stond op de goede plaats na een mislukt schot van Ralf Suntjes. Het was zijn eerste doelpunt voor VVV. Na rust liep VVV snel verder uit. Clint Leemans benutte een strafschop na een handsbal in het strafschopgebied. En Jonathan Opoku maakte met een afstandsschot de 4-0. 10 minuten voor tijd maakten de gasten uit Doetinchem nog een eretreffer. Ja, de Graafschap was een goede wedstrijd voor ons. Ja. We scoren snel, dat maakt het altijd makkelijk. Helemaal tegen een team dat het moeilijk heeft, die beginnen dan nog met te twijfelen, denk ik. Dus ja, ik denk dat we gewoon op de goede momenten gescoord hebben, heel snel al. En dan na een half uur, 35 minuten spelen de 2-0 en dan ja, net naar rust 2 keer. Dus ik denk dat we gewoon op de goede momenten toegeslagen hebben en onszelf daardoor makkelijk gemaakt hebben. Ja, goede wedstrijd. Het eerste uur was prima. En ik moet toch zeggen dat wij van tevoren wel beducht waren voor met name de individuele kwaliteiten van de Graafschap. Maar ja, dat heeft de ploeg hartstikke goed opgepakt. En ik heb daarin niks te veel gezegd, want je zag dat afgelopen week dat ze ook met 3-0 van Cambuur wonnen. Dus nou ja, ze hebben een week gewacht om punten binnen te halen. Dus dat hadden we afgesproken die week daarvoor. Dus dat was een mooie overwinning. Je hebt wel tegen de Graafschap je eerste goaltje gemaakt in Venloze dienst. Is dat nog bijzonder voor je? Ja, zeker bijzonder ja, als je eerste doelpunt maakt. Het werd tijd ook. Ja, ik had hem eigenlijk al eerder gehoopt en verwacht eigenlijk. Maar ja, het heeft lang geduurd en hopelijk dat er nu nog wat meer volgen. 3 dagen later was de hertgang in Eindhoven het toneel van wedstrijd 2. En daar wist VVV weer wat verliezen was. De Venlonaren kwamen tegen Jong PSV wel op voorsprong. Danny Post brak door op rechts. Zijn voorzet kwam terecht bij Ralf Suntjes. En de spits tikte de bal koel achter PSV-goalie Remco Pasveer. Ook in het vervolg van de eerste helft leek er weinig aan de hand voor VVV. Totdat na ruim een half uur Gerald Promes de bal in eigen doel kopte. En zo bracht een misverstand tussen de verdediger en doelman van Krooi de belofte uit Eindhoven op 1-1. Vlak voor rust kwam de thuisploeg zelfs op voorsprong. De bal viel na een kluts voor de voeten van spits Sam Lammers, die koel afronde. In de tweede helft ging VVV op zoek naar de gelijkmaker. En ze kregen ook wel mogelijkheden. Suntjes kreeg kort voor tijd de grootste kans. Maar gescoord werd er niet meer na rust. Daardoor verloor VVV voor het eerst sinds oktober. Natuurlijk, het verlies is altijd vervelend. Maar ik had niet de illusie dat wij nog 15 wedstrijden achter elkaar zouden winnen. Dus je loopt echt wel ergens een keer tegen een nederlaag aan. Ik vond wel dat we het maandag in de eerste helft af lieten weten. We komen goed voor. En daarna ja, 2 hele slechte doelpunten tegen, wat ons eigenlijk nooit niet zo snel overkomt. En de tweede helft hebben we er wel alles aan gedaan om in ieder geval een punt te pakken. Dat was ook verdiend geweest, denk ik, gezien de verhoudingen. Maar goed, ja, dat gebeurt dan. En dan moet je, dinsdag kom je daarop terug. Dan bespreek je dat met de jongens. En dat is iets ja, wat we niet gewend zijn al heel lang niet om te verliezen. Maar ja, daar moet je ook mee omgaan. En dan moet je weer vrijdag sterker uitkomen. De eerste helft was niet best inderdaad. Tweede helft proberen met veel lange ballen om nog gevaarlijk te worden. En dan hebben we een keer niet het geluk. Dan zat een keer tegen. En vorige wedstrijd tegen PSV ook. Dus ja, dan verlies je hem. Want de laatste wedstrijd die verliezen is in oktober. Hoe komt dat aan in de groep, zo'n nederlaag? Ja, natuurlijk, het is zuur als je verliest. Concurrenten lopen weer in. En, maar ja, we hebben gewoon gezegd, we moeten ons niet gek laten maken. Vrijdag hebben we weer een nieuwe hele lastige wedstrijd. In Helmond hebben we het ook slecht gedaan en hebben we verloren. Dus we hebben wat recht te zetten. Volendam en MVV profiteerden dus van de Venlose nederlaag. Beide ploegen hebben nu 8 punten minder dan VVV. Jong Ajax verloor ook en blijft tweede op 4 punten achterstand. Iedere keer als er een vakante trainerspositie is bij een van Stijns oude clubs, dan zoomt het van de geruchten in en rond de Koel.
Zo ook deze week na het ontslag van Petrovic bij ADO Den Haag. Hoe vaak is dat deze week aan jou gevraagd of je naar ADO gaat? Nou, ontelbaar. Ja, ik heb het niet bijgehouden. Toch lezen we dan ook, jij schijnt gezegd te hebben van, nou goed, ik ben in ieder geval tot de zomer maak ik het af hier. Jouw contract loopt nog door, maar ik ga toch eens kijken. Klopt dat? Ga je in de zomer kijken? Nee hoor, ik weet dat dat overal gestaan heeft, maar ik focus me volledig op VVV. En we willen kampioen worden. En dat is eigenlijk het enige wat telt. En ik ga ervan uit dat ik het contract wat ik heb, dat ik dat uitdien hier. Nou, dat is tot 2018. Mits er geen gekke dingen gebeuren. Alleen wat ik heb gezegd is dat je natuurlijk nooit weet als je kampioen bent geworden. Of er misschien iets moois voorbij komt. Nou ja, dat is gewoon heel reëel. Dat geldt voor spelers, dat geldt voor trainers. Maar eerlijkheid gebied te zeggen dat ook heel veel clubs ook gewoon vol zitten. En daar hebben trainers verlengd en die blijven zitten. Dus wat dat betreft ga ik ervan uit dat ik na de zomer gewoon nog bij VVV werk. Maar in eerste instantie focus me nu op dit jaar. Ik vind het heel knap, en de mensen hier ook natuurlijk, hoe de trainer met een beperkt budget toch een team bij elkaar heeft gekregen wat momenteel 8 punten losstaat in de Super League. Dus voor VVV is het absoluut belangrijk dat de trainer ook na dit seizoen blijft, ongeacht Eredivisie of Super League. Wat is het voor een trainer? Ja, wat is het voor trainer? Zo'n hele relaxte man. Als het slecht gaat, dan kan hij ook wel de waarheid zeggen, maar dat moet ook, denk ik. Dus, maar ik denk dat de trainer gewoon heel goed is in een team maken. Ik denk dat wij qua individuele spelers misschien niet de beste spelersgroep hebben, maar ik denk dat we gewoon echt een team zijn. En dat komt denk ik ook vooral door de staf, door het selecteren van een aantal spelers en kijken naar wat voor personen het zijn. En dat hebben ze gewoon heel goed gedaan hier. En dat maakt het dat we een echt team zijn. Voor elkaar strijden, voor elkaar de gaatjes dichtlopen en dat is onze kwaliteit. Dan naar morgen. Helmond Sport is dan de tegenstander in de koel. Een middenmotor in de Jupiler League, waar VVV dus de eerste seizoenshelft van verloor. Ja, lastige wedstrijd. Zij middenmotor, een beetje wisselvallig, maar wel de tweede periode binnengehaald. Ook een periode echt in de top 6 gestaan. Ik vind dat ze een goede ploeg hebben. Ik vind dat ze een goede mix hebben van fysieke kracht en goed voetballend vermogen. Dus dat zal echt beslist geen walk-over worden morgen of een makkelijke avond. Mijn spelers moeten 100% bij de les zijn om de punten binnen te halen. Dus ik vind Helmond Sport een geduchte tegenstander, absoluut. Ik denk dat het een hele lastige wedstrijd wordt. Helmond is altijd lastig, moeilijke stugge ploeg. Dus aan onze taak om erheen te voetballen en hopelijk weer snel te scoren. En dan moet het goed komen. Stijn maakt deze keer geen geheim van de basis zelf. Tenminste, als we hem kunnen geloven natuurlijk. Zo lijkt VVV het morgen te moeten doen zonder Opoku en Reuseler. Nou, Opoku, daar wisten we van de week van dat hij maar 20 minuten kon spelen. En dat hebben we dan ook gedaan. Dat moest toch noodgedwongen brengen. Dat wilde ik eigenlijk niet. Maar dat heeft hem geen goed gedaan, laat ik het zo zeggen. Dus het is heel twijfelachtig of hij morgen überhaupt bij de selectie zit. En als dat zo is, dan zou het voor een gedeelte van de wedstrijd zijn. Maar die gaat zeker niet starten. En datzelfde geldt voor Reuseler, die is ziek. Vandaag heeft hij zich ziek afgemeld. Dus daar ga ik eigenlijk ook vanuit dat hij er morgen niet is. En dan mis je 2 sterkhouders. Maar gelukkig is de groep breed genoeg om dat nu op te vangen, dat soort dingen. Nou, weet je al hoe je dat gaat opvangen? Ja, dan gaat Roel Jansen centraal spelen en komt Bicicjan in de ploeg als linksback. De plaats van Opoku zal ingenomen worden door Hunte, die samen met Slegers, Suntjes en Vito van Krooi de aanval vormt tegen Helmond Sport volgens Stijn. Moreno Rutte moet opnieuw genoegen nemen met een plaats op de bank. Moreno is wel fit, maar ik vind dat Dekker het daar heel goed gedaan heeft. En toevallig hebben we dat gisteren ook met Moreno besproken. En Moreno is een tijd uit geweest, is al heel lang basisspeler geweest. Maar ja, zo werkt het soms wel natuurlijk in een team. Als iemand jouw plek inneemt en die doet het meer dan goed, is er voor mij niet zoveel reden om op dit moment Dekker eruit te halen. Dus, dan kan hij wel heel jong zijn, maar ja, daar kijk ik niet naar. Dus hij doet het goed, maar Moreno die komt ook absoluut nog aan zijn minuten. Daar ben ik van overtuigd. Tot slot, vorig seizoen won VVV thuis met ruime cijfers van Helmond Sport. Daarbij werd een achterstand van 0-1 in 6 minuten omgeturnd in een voorsprong van 3-1. Doelpuntenmakers waren Resida, Vito van Krooi en Suntjes. In de slotfase bracht Suntjes de eindstand op 4-1.